toekomst te gaan investeren. Dus van Curaçaose zijde en ook van Surinaamse zijde. Dat klopt. Een investeerder wil van tevoren weten welk land die belasting moet betalen. Dus je wil voorkomen dat de investeerder in beide landen belasting moet betalen of in geen van beide landen belasting betaalt. Dus als je een belastingverdrag hebt dan met Suriname, dan is het verdrag geregeld wie belasting moet betalen, waarover en wanneer. En dat geeft duidelijkheid en zekerheid voor investeerders. En mevrouw Request, wat is de volgende stap hierna? Dus met Suriname vandaag. Op een historische dag natuurlijk. Het is ook een historisch moment voor Curaçao, het eerste verdrag. Maar wat is next? Want we hebben Malta al achter de rug. En als ik me niet vergis, moeten we nog een en ander regelen met San Marino, toch? Ja, dat klopt. Voor ons is nu belangrijk natuurlijk dat het belastingverdrag met Suriname dat door de ratificatieproces heen geleid wordt. En dat betekent dat wij intensief samenwerken met buitenlandse zaken en ook met dienst buitenlandse betrekkingen, wat op Curaçao gevestigd is. En dat betekent dus dat met een toelichtende nota dat naar de Staten-Generaal gaat. En wij zullen dat ter stilzwijgende goedkeuring voorleggen. En als dat goed gaat, en daar hebben we alle vertrouwen in, dan kan het zijn dat het ook binnen 30 dagen dat het dan ook aangenomen is. Dat betekent natuurlijk uiteraard ook dat van de Surinaamse zijde dat ook een nationale goedkeuringsprocedure doorlopen moet worden, alvorens het verdrag tot stand kan komen of in werking kan treden. Als het gaat om de toekomst, zoals u weet zijn we ook met andere landen aan het onderhandelen. En hebben we een belastingverdrag met Malta en met San Marino is al ondertekend. Het belastingverdrag met Malta, dat is al door de Tweede Kamer in Nederland is dat goedgekeurd. En dat ligt nu ter behandeling bij de Eerste Kamer. En morgen vindt er een procedurevergadering plaats waarin besloten wordt of dat als hamerstuk wordt aangenomen. En daar lijkt het ook te gaan gebeuren. Dus dat betekent dat Malta binnen handbereik is dat het in werking gaat treden. Als het gaat voor San Marino, ook in San Marino hebben we in november vorig jaar het belastingverdrag ondertekend. Hebben we ter stilzwijgende goedkeuring hebben we dat aangeboden. Er zijn vragen gekomen vanuit de Tweede Kamer. En de verwachting is dat het met de ene vragenronde, dat zijn dus vragen die schriftelijk worden gesteld, dat het daarna ook voor het verdrag van San Marino dat het goedgekeurd gaat worden. Vervolgens na Malta en San Marino zijn wij ook in gesprekken met andere landen. Zoals u weet hebben we een onderhandelplan voor 2024. En daar staan ook opgenomen welke landen wij voornemens zijn om onderhandelingen te starten. De gesprekken zijn er al, de initiële gesprekken zijn er al geweest. En dat is met Barbados en dat is met Cyprus. Dus die twee landen en nog een derde land, dat is Mauritius. Die hebben ook aangegeven dat zij graag met ons onderhandelingen willen starten. En mevrouw directeur van de belasting in Suriname. Weinerman. Mevrouw Weileman, ja. Wat betekent dit eigenlijk voor Suriname, als ik het heb over belastingen natuurlijk? Ja, dankjewel. Voor ons betekent het hetzelfde wat de minister aangaf. Fiscale transparantie is voor ons van eminent belang. En dat hebben wij dus nu met dit verdrag gedaan, omdat we met het verdrag ook beogen dat wij samen met onze collega's vanuit Curaçao een goede uitwisseling van informatie kunnen opzetten. Omdat het verdrag ons de mogelijkheid geeft om kennis, niet alleen uitwisseling van kennis, maar ook uitwisseling van informatie. Wij zullen terug in Suriname ook het traject intensief inzetten voor ratificatie, zodat wij het verdrag kunnen gebruiken, omdat wij dat ook beogen. Wat voor de belastingen, we zijn in een transformatieperiode en bij de Belastingdienst in Suriname. Het is daarom van eminent belang dat wij met partners verdragen kunnen sluiten. En los van het sluiten van verdragen ook goede samenwerking kunnen afspreken. Dat hebben we dus gedaan met Curaçao. Dus onze eerste stap is het verdrag. Maar daarnaast hebben wij ook aangegeven dat wij de samenwerking verder gaan verstevigen op het gebied van fiscaliteit. Mijn laatste vraag.
Misschien voor meneer Raghu Barsing. Gaat u de potentiële investeerders, bijvoorbeeld de aardoliemaatschappij, gaat u die ook intensief informeren over dit nieuwe belastingverdrag? Ja, absoluut. Ik moet zeggen dat, laat me zeggen dat in dit geval ook blijkt dat politici uit Curaçao een heel scherp beeld hebben voor de belangen van hun bevolkingen en voor de samenwerking. Omdat een paar weken geleden in Paramaribo de grote conferentie was, de 4e keer, over energie, oil en gas. En op die conferentie was een behoorlijke goede delegatie vanuit Curaçao was aanwezig in Paramaribo, waaronder onder leiding van uw minister van Economische Zaken. En daar zijn goede afspraken gemaakt om die samenwerking meer uit te werken en daar meer in te doen. Wat er gebeurt met dit belastingverdrag is dat die samenwerking, dat het elkaar aanvult. Dat dit belastingverdrag de basis schept om die samenwerking die onze collega-ministers van Economische Zaken met elkaar bespreken, dat dat makkelijker van de grond kan komen en dat het gefaciliteerd wordt. Ik denk dat in dat opzicht ik moet zeggen dat opvalt de vooruitziende blik en de visie van collega-ministers op Curaçao om inderdaad te kijken en proactief aanwezig te zijn bij de kansen die er zich aandienen en niet te wachten tot ze komen, maar er naartoe te gaan en gesprekken te voeren. En ik denk dat wij op een punt staan in de historie tussen onze twee landen om belangrijke stappen vooruit te kunnen zetten. Wij krijgen die kansen geboden. Die kansen van natuurlijke hulpbronnen zijn ons door God gegeven. En aan ons is de taak om ervoor te zorgen om die te doen werken in het belang van onze bevolkingen. Zodat iedereen daar profijt van heeft. En ik denk dat het vereist, en ik denk dat die er zijn, politici aan beide kanten, die dat proces willen leiden, ook werkelijk doen leiden. En ik moet zeggen, ik heb in het geheim een paar mensen de afgelopen dagen verteld dat collega Silvania meer dan ik eraan getrokken heeft. En ik ben hem daar zeer dankbaar om dat wij dit moment vandaag hebben. Nogmaals met onderstreping van de technische teams aan beide kanten met grote mate van deskundigheid en inzet dat wij hier een stap kunnen zetten om te zeggen wij gaan, onze landen zijn goede landen met goede mensen en wij gaan een stap zetten om een betere toekomst te scheppen. En de kansen die zich daarbij aandoen, die kansen die er zijn, dat wij die kansen gaan benutten. Gefeliciteerd. Bedankt. Gratangi. Dank u wel. Masha, dank je. Luyentai. Ik kijk even of er nog andere vragen zijn. Ik weet niet of vanuit de tafel nog iemand iets wil toevoegen voordat we... Nee? Ja? Alright, dan wil ik jullie bedanken voor de vragen, voor de aanwezigheid. En hierbij eindigen we ook de persconferentie in het kader van het belastingverdrag tussen Curaçao en Suriname. Masha, dank je.